casa de mi. Weten hoe je met een atlas moet werken. Het scheelt namelijk heel veel tijd als je al weet waar je bepaalde kaarten moet vinden. Dus leer waar je bijvoorbeeld kaarten moet vinden over het examenonderwerp Indonesië of Zuid-Amerika. Je hebt 2 uur de tijd om het examen te maken. Veel mensen zijn na 1,5 uur al klaar. Dus op het moment dat je de tijd neemt om goed te lezen wat er staat, dan zul je zien dat in veel gevallen stukken van het antwoord al in de tekst staan. Gelukkig heb je op internet een examen syllabus. En die kan iedereen googlen. Syllabus, economie, dat is een pdf. Daar staan precies de begrippen in die leerlingen moeten kennen. Gebruik vaktermen. En als je een antwoord hebt gegeven, doe dat systematisch. En check altijd nog een keer nadat je het antwoord gegeven hebt hoe het eruit ziet. Is het leesbaar en is het logisch? Bijvoorbeeld het bruto binnenlands product. Dat is een vakterm, het gaat over de inhoud. En als je dat gaat omschrijven, bijvoorbeeld door te zeggen dit land is arm of de welvaart is laag, dan ben je al een stuk vager bezig. Dus als je vaktermen gebruikt zoals dit soort begrippen, bruto binnenlands product of koopkracht, dan ben je veel scherper in je formulier. Jullie weten, bij geschiedenis wordt er veel gewerkt met bronnen. Je krijgt ook een apart bronnenboekje. Gebruik dus wederom die markeerstift die je hebt meegenomen. Bedenk, voordat je de bron gaat lezen, wie heeft de bron geschreven? Wanneer is de bron geschreven? Misschien met welk doel is deze bron geschreven? Ga dan rustig de bron lezen. Bedenk tijdens het lezen ook van, ja, bij welk tijdvak hoort dit? Welke beroemde personen horen hierbij? Welke beroemde kenmerken horen hierbij? Er zijn heel veel multiple choice vragen voor 1 punt, maar er zijn ook altijd meerpuntsvragen. Bijvoorbeeld, je moet kijken of beweringen goed of fout zijn. Daar kun je 2 of 3 punten voor scoren. Of je moet een aantal redenen in de tekst zoeken. Zorg in ieder geval dat je op die vragen oefent, maar ook dat je daar aandacht aan besteedt. Want die wil je in de pocket hebben. Mijn andere tip zou zijn om te oefenen met het maken van tabellen en grafieken. Want bij elk examen biologie zie je dat terugkomen. Dat of leesvaardigheid, maar soms ook het maken van grafieken en tabellen, dat echt een vraag is. Dus op het moment dat je daarmee oefent, dan kan je daar ook al gewoon mee scoren.